Een zoonjarig famke uit Haas is juist om het Lippenkaam op een minicamping in Lippenhuizen. Ze ziet in een camper, doet er een beam op vol. Dat gebeurde in een zware tongenbui. Het slachtoffer kwam bekneld te zitten, die helpt diensten konden niet meer van haar dwan. Draai je oren in zitten en kwam met de schrik vrij. De zware tongerbuien met windstieten die door het zuidoosten van de provincie Lutsen haar voor een ravage zwargen. Het tiental een biem waaiden om. In een camping op een gebied gingen tenten de loft in en waaiden caravans om. 2 mensen rekken verwonnen. De brandwacht had tot diep in de nacht waande west. De Hazer topkok Marco Poldervaart zit hier in de jury van de Nederlandse finale van de Bocuse d'Or, het WK van chef Cox. Je moet de werkwijze van de kandidaten beoordelen. De wereldfinale is in januari 2015 in Lyon in Frankrijk. Poldervaart had in 2012 zelfs meedien aan de prestigieuze wedstrijd. Joenen vannacht bleef het droeg, het kwaliteit is aan 13 graden. Morgen een soort bewolking, maar toch echt wat zin en een aantal buien. Het wordt als aan 21 graden.